Hey, Sharantur, conta. Um feliz dia domingo, bosnang. Welcome, bom ministro que nós aqui na plataforma entrevista ku. Danke ku bota seguinos, danke ku bota junto conosco. Pa bien ku tuya mamaran bota seguinos. Tur dia aqui na entrevista ku. Corda com aquilo, nós também tem tremendo celebração do dia de mama. Nosso grande amigo grande programa The Shining Light. Nang loting encargar o está aqui, que era pendiente, mas tem mais surpresa tanto de bebini. A noite 8 na Holanda, 2 horas aí na Corsou. The Shining Light tem tremendo celebração dia de mama, diferentes artistas invitar. Zolang awet het domingo, bakus mrak domingo met dia de sol, 6 horas na Corsou. Nós estamos programa Bobos Ding Den Haag. Het programma aqui que nós conversar com político na holandês, of ainda não aqui na Holanda, ainda não gosta de relacionar com o partido holandês. Nós estamos sobre o programa de relacionar com o partido parlamento, nós temos reino e nós que cobre. Essa aqui não também. Que mendi, Bobos Ding Den Haag, tu já domingo, dia de sol de meio-dia, a mim te apresentei, eu vou acostumar com hora que portanto, tenho que aqui que lo me hace apelação de vocal com outro colega para hasti essa aqui. Nós também temos um membro da Tweede Kamer, a mim tá prazer de poder conhecer com ele, a senhora Ankie de Vries, me trabalha em tele, en toen is er met de schakel naar mijn Hollandees, dus per nu schakelen wij over in het Nederlands. Mevrouw de Vries, welkom. Bombini bij ons hier op het platform Intervistaku. Het is uw eerste keer bij ons. Ja, het is de eerste keer inderdaad. Heel leuk om dit zo te doen. Dat het ook zo kan, op digitale manier. Dus perfect. Ja, wij zeggen het is coronaproof. Zeker, zeker. Maar we zien elkaar tegenwoordig eigenlijk alleen nog maar via dit soort schermpjes. Dat is wel wat minder, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat klopt. Het is wel wat minder, maar ja, ik denk dat de hele wereld inmiddels overgaat naar het digitale systeem. En dit wordt een nieuwe toekomst. Ik denk het ook. Ja. Maar zeker met de afstand tussen Curaçao en Nederland is dit ook een hele praktische oplossing. Dat is zeker. En we gaan ook straks over dat oplossingen bespreken. Ik wil u verwelkomen bij ons nogmaals. En het zou fijn zijn dat u even introduceert. Wie is Ankie de Vries? Ja, inderdaad, Aukje de Vries. Ik ben Kamerlid voor de VVD sinds 2012. Dus ik heb ook jaren met André Bosman, die jullie allemaal wel kennen, denk ik, in de fractie gezeten. Ik kom uit Friesland, het noorden van Nederland, Leeuwarden om precies te zijn. Ik doe naast de koninkrijksrelaties ook de portefeuille zorg en gaswinning Groningen en ook nog de Waddeneilanden. Dus in die zin is dat wel een beetje mooi rond nu met ook de Antillen. Ja, dat is zeker. En wat kent u allemaal van de koninkrijksrelatie? Wat kent u van de Antilliaanse eilanden? Ik ben 1 keer op Curaçao geweest, begin 2020, vlak voor de coronacrisis. Ik moet zeggen, ik heb daar fantastisch genoten. Dus ik was ook van plan om in de winter weer een keer te gaan. Maar goed, helaas gooide natuurlijk corona roet in het eten. Maar ik heb fantastische tijd daar gehad. En het is altijd heerlijk genieten als je er bent. Dus dat is gewoon lekker, mooi weer, relaxte mensen. En genieten gewoon. Nou, dat is een mooi politiek correcte antwoord. En dan wil ik je vragen, wat kent u van de andere kant van het eiland? Want er is natuurlijk heel veel gaande rondom de eilanden. Zeker met het hele corona. Maar daarvoor was al een groeiakkoord gesloten met bijvoorbeeld Curaçao. En er was ook gedoe met Sint-Eustatius, waar de heer Knops moest ingrijpen. Weet u ook dit allemaal? Of kent u dit ook allemaal? Ja, ik ben natuurlijk, bespreken wij ook zaken rondom het Koninkrijk in de fractie van de VVD. André Bosman is weliswaar onze woordvoerder, maar die neemt ons ook wel mee met een aantal ontwikkelingen. Maar ik zal me zeker ook nog verder moeten verdiepen. Ik ben me druk aan het inlezen. Ik ben druk ook gesprekken aan het plannen op dit moment met mensen. En ik hoop natuurlijk dat we ook als nieuwe commissie, want er zijn best wel veel nieuwe mensen in de Kamercommissie, dat we ook nog gauw eens een keer weer een bezoek kunnen brengen. Maar dat zal toch even na de coronatijd dan moeten. Wat ik vooral ook meekrijg is nu de coronaperikelen. Met de hulp die we natuurlijk ook geboden hebben. Maar dat baart zorgen. Dat is in elk land natuurlijk heel ingrijpend. Jullie hebben ook een vrij zware lockdown gehad. Ik geloof dat net weer wat versoepelingen zijn begonnen.
En dat de Ja. avondklok weer ietsje minder laat begint. Dus ja, ik hoop dat het de goede kant op gaat, dat de zorg het ook aan kan. Ik vind het ook goed dat bijvoorbeeld Aruba bijgesprongen is met de IC-bedden. Maar ja, dat is wel zorgelijk op zo'n eiland, ook omdat de zorgcapaciteit natuurlijk beperkt is. Ja. Dus dat vraagt dan om drastische maatregelen. Maar goed, dat heeft iedere land moeten treffen. En het raakt ook economisch natuurlijk de eilanden en ook Curaçao enorm hard. Net als ook in andere landen. Maar ja, jullie zijn wel heel erg afhankelijk ook van toerisme. Ja, en dat ligt natuurlijk ook helemaal plat. En dat heeft grote gevolgen. Ja, en daar heb je dan de hulp van Nederland. Die is zeker, ik denk dat iedereen op het eiland dankbaar is. Maar daar heb je een aantal zaken die niet helemaal goed is gegaan volgens de Raad van Advies. Of Raad van State. Heeft u dat ook ingelezen of heeft u dat ook begrepen hoe het is gegaan? Nou, ik weet dat er afspraken zijn gemaakt en dat er gewerkt wordt aan een rijkswet voor COHO, zoals het zo mooi heet. Ja. En ik denk dat het ook wel belangrijk is. Wij hebben dat ook altijd aangegeven als VVD. Natuurlijk zijn wij bereid om te helpen. Maar daar moeten wel ook voorwaarden aan verbonden worden. En die vinden we wel heel belangrijk. En ik denk dat de Rijkswet die daarvoor in voorbereiding is ook een belangrijke stap zou kunnen zijn. Ik denk dat dat goed is ook voor het eiland, voor de mensen op het eiland. Ik denk dat er best een aantal zorgen zijn en dingen die nog aangepakt moeten worden. Als het gaat om goed bestuur, maar ook bijvoorbeeld het onderwijs, de economie, dat soort zaken. En het financieel beheer natuurlijk, waar ook altijd heel veel discussie over is. Dat zijn wel echt zaken waar nog het nodig moet gebeuren. Ja, wat ik eigenlijk minder vind, en dat hoor ik niemand zeggen. Het zijn allemaal beslissingen vanuit politiek gebeuren, maar het eilandbewoners zelf, die hebben bijna niks te zeggen. En wat ze nu horen bijvoorbeeld met het hele COHO, want het is nog niet helemaal bekend, moet ik zeggen. En natuurlijk na nieuwe verkiezingen is het nu ook anders. Maar wij horen dat er 3 mensen komen vanuit Den Haag en die gaan alles qua het eiland besturen. Heeft u dat ook gehoord? Nou, ik denk dat het wel wat anders ligt. Ik denk dat Curaçao is natuurlijk gewoon een autonoom land die zelf beslissingen kan nemen. Maar ik vind het ook wel redelijk dat op het moment dat Nederland te hulp schiet met forse budgetten, dat we ook wel moeten zien dat dat goed terechtkomt en dat dat op een goede manier besteed wordt. En ik vind dat een hele belangrijke. En daarvoor heb je gewoon een goed bestuur nodig, heb je ook goed financieel beheer nodig. En daar moeten echt nog stappen gezet worden. Want de Algemene Rekenkamer van Curaçao heeft recent ook nog wel weer forse opmerkingen gemaakt over de jaarstukken bijvoorbeeld van dat eiland. 160 miljoen. Ja, dus daar moet echt wel, het moet ook goed besteed geld zijn. En ik denk dat het ook op een goede plek moet terechtkomen. En ik denk dat het ook in het belang is van de inwoners, van de bewoners van Curaçao. En ik denk dat de invloed die de bewoners van Curaçao hebben, vooral ook via de ministers en de regering daar, moet plaatsvinden. En ja, zijn net natuurlijk verkiezingen geweest, dus daar hebben mensen ook hun zetje kunnen doen. Ja, en men heeft daarvoor gekozen om juist andersom, dus het hele kabinet die dit allemaal heeft geregeld met de staatssecretaris hier, pardon, men heeft een duidelijke nee gezegd tegen deze regering. En die vraagt juist de oppositie nu om aan te sluiten. En daar zegt de oppositie van oké, wij willen geen COHO, maar we willen wel gaan samenwerken met de IMF. Heeft u dit gehoord? Ja, heb ik ook gelezen dat dat een voorstel is. Kijk, voor ons staat voorop, tenminste voor mijn partij VVD, is dat er goed toezicht is en dat er ook hervormingen gaan plaatsvinden. Qua bestuur, maar ook qua financieel beheer. Op de economie, ook op een economisch gebied moeten er een aantal zaken gebeuren. Ik denk dat COHO daar een stap in kan betekenen. Misschien dat de IMF daar ook nog wel een rol in zou kunnen betekenen. Maar mijn ervaring is wel dat de IMF toch eigenlijk nooit inspringt op het moment dat zij zelf geen financiële middelen erin steken. Maar de belangrijkste stappen zijn voor mij dat er gewoon de gelden goed terechtkomen en dat die hervormingen gaan plaatsvinden, zodat Curaçao ook gewoon zelfstandig verder kan en in de toekomst ook dit soort klappen beter kan opvangen.
Ja, dat is denk ik ook iedereen zijn idee. Ik heb inmiddels even mijn auto omgedraaid. Dan kan ik beter in beeld zijn, want de zon die schijnt zo De mooi. zon die Terwijl schijnt. het, Ja, dat voordeel hebben jullie weer, hè? ja, Ja. nee, maar ik zit hier in Maar het kan Nederland, niet hè? zo zijn dat er geen voorwaarden zijn op basis waarvan geld beschikbaar gesteld wordt. Het is wat wij van Curaçao vragen. We hebben in het verleden ook bijvoorbeeld van Griekenland gevraagd. En ook van een aantal lidstaten, bijvoorbeeld in Europa destijds, als via de Europese Unie. Vinden wij juist belangrijk dat er voorwaarden aankomen. En ook dat die hervormingen die noodzakelijk zijn om in de toekomst ook het beste te doen voor de mensen op het eiland vorm krijgen. Maar daar ligt juist het knelpunt van de huidige of de toekomstige kabinet. Die zegt van Griekenland heeft steun gehad, maar die had nooit de bestuur is nooit overgenomen. Portugal heeft steun gehad, de bestuur is nooit overgenomen. Europe, andere landen hier in de omgeving, die hebben steun gehad van de Europese Unie, ook van Nederland dan. Maar die hebben nooit het bestuur moeten overgeven. Waarom wel op de eilanden? Nou, ik denk dat in Griekenland bijvoorbeeld, als we dat voorbeeld even nemen, daar is er gewoon een trojka geweest. Ik denk niet dat ze daar heel blij zijn geweest. Kijk, wat wij aangeven dat er een aantal hervormingen moeten plaatsvinden. Beter financieel beheer, economie moet op orde komen. Zorgen dat er ook weer kansen zijn, dat die versterkt kunnen worden, Ja. zodat er ook gewoon weer een goede boterham verdiend kan worden. En hoe dat precies exact ingevuld wordt, dat is gewoon aan het eiland zelf. Maar dat wij vinden dat er plannen moeten komen en uitgevoerd moeten worden om dat voor elkaar te krijgen. Dat is ook wat bijvoorbeeld de trojka in Griekenland de hele tijd gecontroleerd heeft. En dan werd ook op basis daarvan, op basis van de voortgang besloten of vervolggelden werden beschikbaar gesteld. En ik denk dat dat ook de goede weg is. Ja. Dan wil ik even hier in Nederland met u komen. We zitten natuurlijk ook hier in de pandemie. Het is wereldwijd zo. Ja. Hoe vindt u dat kabinet Rutte tot nu toe heeft gehandeld met de hele pandemie? Ja, ik denk dat het gewoon een heel moeilijk iets is, omdat het onvoorspelbaar is gebleken. En we in het begin natuurlijk ook heel weinig van het virus wisten. We leren daar steeds meer over en daardoor kunnen we ook steeds beter de aanpassingen doen. Dus ik denk dat er zullen vast ook fouten gemaakt zijn, maar ik denk dat in het algemeen de goede stappen zijn gezet om het virus onder controle te krijgen. Maar het allerbelangrijkste is natuurlijk uiteindelijk het vaccineren. Daar moet tempo mee gemaakt worden. Nou, ik hoop dat we inderdaad begin juli voor elkaar kunnen hebben in Nederland, dat alle Nederlanders boven de 18 in ieder geval de eerste prik gekregen kunnen hebben. Nou, daar liggen jullie wat voor op Curaçao volgens mij. Maar wij zijn druk mee bezig om dat voor elkaar te krijgen. Er zijn natuurlijk ook net wel even wat meer mensen die een prik moeten hebben. En dan hoop ik echt dat we ook hier meer ruimte kunnen gaan geven aan de mensen. Want ja, ze zijn het wel allemaal heel erg zat. Dat merk ik gewoon ook wel aan de mensen die ik spreek. Ze zijn er wel klaar mee. Willen gewoon weer toe naar hun oude normale leventje. Ik denk dat dat op Curaçao Zeker niet anders weten. is. Ja, zeker weten. Dus ja, maar goed, we moeten nog eventjes volhouden. Ik begreep dat het vaccinatieprogramma redelijk op stoom ligt, in ieder geval op Curaçao. In Nederland wordt nu de komende maand komen gigantisch veel vaccins binnen. Dus dat moet zo snel mogelijk weggeprikt worden, zodat we toch die ruimte weer kunnen geven aan de mensen. Ja, ik hoop het echt dat we zo snel mogelijk terug kunnen gaan. Want ik sta nu bijvoorbeeld buiten het honkbalveld van mijn zoontje. Terwijl Ja. het oefenen. Normaal zou ik binnen kunnen zijn en dit programma doen. Maar dit mag, of het mag nu nog niet. Maar wat ik u wil vragen. Ik heb natuurlijk, ik werk ook in de zorg. Ik heb dit hele coronaperiode meegemaakt. Werk thuis, schoolsituatie, alles. Ik hoor nu al een paar maanden over vaccinatie. Maar ik hoor weinig over het immuunsysteem. Ik hoor weinig over zorg voor jezelf. Ik hoor weinig over goede voeding. Als mijn zoon straks weer naar school gaat, kan hij makkelijk een croissantje halen voor 50 cent. Maar hij kan misschien een appeltje wat duurder moeten betalen. Vind je niet dat we die richting op moeten gaan? Nou, ik denk dat dat een hele belangrijke ook is. Het immuunsysteem van mensen, maar ook bewegen. Het is ook gebleken dat dat gewoon heel goed is. Dus daar moet je ook zeker aan werken. Niet alleen overigens voor het bestand zijn tegen het coronavirus. Maar ook voor een heleboel andere ziektes en het tegengaan, het preventie van ziektes. Is dat gewoon een hele belangrijke. We hebben dan in Nederland ook al een preventieakkoord, zoals het zo mooi heet.
polderen wat af in Nederland. Met een heleboel partijen afspraken over gemaakt. Maar daar zullen we zeker ook voor de toekomst nadrukkelijk naar moeten blijven kijken. En ja, goed, kijk, het gaat enerzijds om die, maar ook om de basismaatregelen waar we ons goed aan moeten houden. We zien toch wel dat dat ook in Nederland een beetje versloft. De 1,5 meter afstand, de handen wassen. Dat zijn toch zaken die wel heel belangrijk zijn om toch te zorgen dat die besmettingen naar beneden gaan. En ik denk dat dat hetzelfde is op Curaçao. Ja. Dan snap ik dat. Er is natuurlijk ook een groep die tegen het hele vaccinatie is, tegen alle maatregelen is. Ik denk dat wij goed omgaan met deze groep. Nou, ik vind het goed dat er altijd discussie is en dat er ook andere meningen zijn. En daar moet ook altijd ruimte voor zijn. Je ziet wel dat het wel redelijk hoog oploopt natuurlijk. Ik geloof dat wij hier in Nederland ongeveer elke week demonstraties hebben. Maar goed, ik denk dat het belangrijk is dat die meningen wel gehoord worden. Die horen we ook bij ons in het parlement. En ik denk dat dat ook goed is. Maar uiteindelijk is het wel de meerderheid die in Nederland, ook in het parlement, achter de maatregelen staat zoals die genomen worden op dit moment. En ik sta daar ook achter. Ik ben niet van de categorie dat het maar een zwaar griepje is. Ik denk dat je dat ook kan zien in de ziekenhuizen en op de intensive cares. Terwijl er heel veel maatregelen genomen zijn, liggen die toch echt behoorlijk vol. Zowel in Nederland als op Curaçao. Dus ik vind wel dat daar soms iets te lichtvaardig over gedaan wordt. En gesprekken die je hebt met mensen in de zorg, maar ook mensen die de ziekte gehad hebben, die kunnen daar echt nog behoorlijk lang last van houden in een aantal gevallen. Dus goed dat die meningen er zijn, gehoord worden. En dat we ook op plekken kijken van hoe we kunnen aanpassen op basis ook van wat we weer leren over het virus. En ik denk dat uiteindelijk toch vaccineren. In Nederland is het vrijwillig. Dat is ook een goede zaak volgens mij. Maar ik hoop wel dat zoveel mogelijk mensen zich laten vaccineren. Omdat dat toch wel een hele belangrijke is om uit deze ellendige situatie te komen. En weer wat meer vrijheid te kunnen krijgen. Want daar snakt iedereen naar volgens mij op dit moment. Ja, dat is zeker weten. Dan wil ik even de laatste 10 minuten even richting de Kamer gaan. De formatie is bezig. Er was, denk ik, de laatste 3 weken best wel heftige weken in de Kamer geweest. Hoe ziet u dat de afgelopen 3 weken achter de rug? Hoe ziet u dat? Ja, er is heel veel discussie geweest. We hebben heel veel ook met elkaar gesproken. Het liefst zou je gehad hebben dat, omdat wij in zo'n crisis zitten, niet alleen qua gezondheid, maar ook economisch. De ondernemers hebben het ontzettend zwaar in Nederland, net als op Curaçao. Zou je het liefst zo snel mogelijk voorstellen met een nieuw kabinet. Maar er zijn in Nederland 4 partijen voor nodig. Er is een bepaalde verkiezingsuitslag gekomen. En dat heeft tijd nodig op dit moment helaas. We zouden graag tempo willen maken. Maar het is wel goed dat we nu ook eventjes de tijd nemen en de rust pakken om gewoon ook een stabiel kabinet neer te zetten voor de komende jaren. En ja, er wordt heel veel gesproken en gedebatteerd. Ik denk dat dat ook goed is. Daar moet je ook met elkaar over in gesprek. En dan moet je uiteindelijk wel weer verder en verantwoordelijkheid pakken wat mij betreft. En dus ook een regering vormen die stabiel is en beslissingen kan nemen. Dus wel afgesproken dat alles wat gaat over corona, dat het kabinet wat nu demissionair is, gewoon missionair eigenlijk is. Dus gewoon de beslissingen mag nemen en moet nemen die nodig zijn. En dat is ook wel een hele belangrijke voorwaarde. Ja. Het hele formaat, ziet u dat we eigenlijk eruit gaan komen met het hele formatie? Want er is nog steeds hier en daar niet iedereen, de vertrouwen is nog niet 100% in meneer Rutte. Ja, er is een informateur geweest. We hebben natuurlijk Cenk Willing gehad, die heel veel gesprekken heeft gehad. Daarover in de komende week ook in de Tweede Kamer weer een debat plaats. En ik hoop dat we daarna dus weer wat kunnen zetten. En dat ook het wederzijds vertrouwen in elkaar gewoon kan groeien. En ja, dan zullen toch een aantal partijen. Wij zijn een land van compromissen. Wij zullen dan ook water bij de wijn moeten doen op een aantal punten. Alle partijen die mee gaan doen in het kabinet. Maar ja, dat is wel zoals het werkt in Nederland met coalities.
Ja, jullie werken ook met coalities op Curaçao, dus daar zal ik ook niet Juist. iedereen zijn zinnige zin krijgen. Maar goed, er moet uiteindelijk wel geregeerd worden. En ik hoop dat we nu ook de stap kunnen maken dat we naar de inhoud toe gaan en met elkaar in gesprek gaan met partijen die verder willen en ook mee willen praten over een toekomstig kabinet. Wat zijn de belangrijkste punten voor u dat in de regeringsakkoord moet komen hier in Nederland? Ik denk dat heel belangrijk is toch het zorgen dat we de coronacrisis oplossen, de gezondheid. Vooral ook dat we het economisch herstel gaan oppakken. Bedrijven hebben en ondernemers hebben het ontzettend zwaar gehad de afgelopen tijd. Hebben veel schulden opgebouwd. Dus dat zal ook vragen dat we daarna gaan kijken hoe we daarmee omgaan voor de toekomst. Want ja, ze zullen gewoon een kickstart moeten kunnen gaan maken. Zodat de economie weer aantrekt. Mensen weer geld gaan besteden. En de ondernemers ook weer hun eigen kop kunnen gaan houden. Ik denk dat we ook goed moeten kijken wat we leren vanuit deze crisis. De gezondheidscrisis, ook voor zorg in Nederland. Qua samenwerking, maar ook bijvoorbeeld flexibele intensive care capaciteit. Hoe gaan we met beschermingsmiddelen die we in het begin natuurlijk gewoon tekort hebben gehad. Dat is een belangrijke opgave. En er zijn nog een aantal andere die misschien wat naar de achtergrond zijn gegaan, maar die zeker ook opgelost moeten worden. Dat zijn toch de klimaatmaatregelen, klimaatakkoord. Stikstof hebben wij nog een heel groot probleem mee in Nederland, waardoor we toch beperkt kunnen bouwen. Nou, dat zijn een paar van de grote opgaven. Dan heb ik ze vast nog niet eens al genoemd. Maar ik denk dat dit wel de belangrijkste voor de Woning voor eerste jaren zijn. land. Ja, Woningmarkt, woning is ook een van de belangrijke. Ja, want de prijzen reizen op dit moment de pan uit in Nederland. En we moeten veel meer gaan bouwen. En dat vraagt ook keuzes van waar je dat gaat doen. Hoe snel je dat ook gaat doen. En daarvoor hebben we bijvoorbeeld ook dat we de oplossing moeten bieden voor het stikstofprobleem. Want anders stagneert dat daardoor. Maar ook dat is een hele grote opgave. Je ziet dat jonge mensen eigenlijk geen woning meer kunnen kopen. Prijzen zijn zo hoog. Wordt fors overboden aan prijzen. En daar moet echt ook het nodige aan gebeuren. Ja, nou, ik woon in het platteland en ik merk dat de boeren of de coalitie een hulp heeft gehad van de corona omtrent de boeren, want die waren behoorlijk bezig met staking net voor de corona die uitbrak. En dat is ook een van de punten die wij weer aandacht moeten aan gaan besteden. Ja, nou ja, daar is het stikstofprobleem ook gerelateerd natuurlijk. Ik denk dat iedereen daar zijn bijdrage aan moet leveren. Maar dat moeten we gewoon in goed overleg ook met boeren doen. Met de scheepvaartsector, met de industrie, met de woningbouw. Want we willen dat al die ontwikkelingen wel door kunnen gaan. Maar er zullen echt forse inspanningen nodig zijn om dat terug te dringen. En te zorgen dat de natuur in Nederland ook beter kan herstellen. Want dat hebben we voor de toekomst ook nodig. Forse inspanningen betekent dat je over 1 of 2 jaar behoorlijk meer aan belasting moeten gaan betalen waarschijnlijk. En ook zorgverzekeringspremie, et cetera. Moet de burger daaraan gaan denken? Nou, we hebben aangegeven in ieder geval als VVD zijnde dat wij de komende tijd niet willen dat er bezuinigd gaat worden. We moeten natuurlijk wel goed financieel beheer hebben. Dat is ook de reden waarom we dat in de afgelopen jaren fors wel hebben bezuinigd om de boel op orde te brengen. Nou, dat scheelt dan ook dat we nu de ruimte hebben om ook de maatregelen te nemen die we moeten nemen voor de ondernemers, om die steun te kunnen bieden. En ja, we gaan daar de komende tijd naar kijken van hoe we dat op orde kunnen brengen. Maar we hebben wel afgesproken dat we nu eerst moeten investeren om uit deze crisis te komen.
bent u er nog? Ik ben er nog, je was even verdwenen. Ja, ik kreeg Slechte net een melding. verbinding? Nee, ik kreeg net een melding dat mijn telefoon te heet werd. Overhit kreeg ik op mijn telefoon. Dus ik heb snel Oké, overgeschakeld op de telefoon van mijn zoon. dat kan, ja. Ja, dit is Nou, de je bent eerste keer weer. dat het is gebeurd. Dus ik ga proberen om hier verder te gaan. U had het net over. Ik had vragen over de boeren, maar dan wil ik een andere vraag stellen. Ik zag in de commentaren ook iets over Groningen. Hoe ziet u dat ook dat als een knelpunt binnen uw informatie? Nou, ik denk dat twee zaken die ook voor het vertrouwen van burgers in de overheid belangrijk zijn. En dat is enerzijds de toeslagenaffaire die we natuurlijk gehad hebben in Nederland. Daar moet voor de 30.000 mensen die daar door geraakt zijn, ja, die moeten gewoon geholpen worden. Een tweede hele belangrijke is Groningen. De aardbevingen daar. Ik denk dat de schadeafhandeling zijn wel stappen gezet. We gaan de gaswinning ook naar 0 terugbrengen. Daardoor zullen de aardbevingen minder worden. Maar er moeten nog steeds huizen versterkt gaan worden. En dat gaat wel tergend langzaam, moet ik eerlijk zeggen. Dat is af en toe ook frustrerend. Dus daar zal ook nog echt het nodige moeten gebeuren om te zorgen dat de Groningers ook weer veilig kunnen wonen. En ook de ondernemers daar hun gebouwen weer veilig en versterkt zijn. Ja. Ik las hier een commentaar van een collega van mij die vroeg van, klopt het dat je naam ook wordt genoemd als Rutte vervanger? Nee hoor, ik zit lekker in de Tweede Kamer. Ik ben een echte volksvertegenwoordiger, vind ik ook ontzettend leuk om te doen. En ik moet zeggen dat ik nu ook weer een fantastische portefeuille heb. Naast de zorg, koninkrijksrelaties. Dus dat is gewoon fantastisch werk. En dat wil ik ook graag blijven doen. Oké, dat is fijn om te horen. Denk je dat er veel verandering gaat komen? Nou, laat me het zo zeggen. U zei straks over water in wijn brengen. Dat moeten jullie doen in de nieuwe formatie. Tot hoe ver zou de VVD, of is de VVD bereid om water in de wijn te brengen? Ik denk dat wij altijd ervoor moeten zorgen dat je een herkenbaar geluid hebt en dat je ook herkenbaar bent op een aantal punten. Wij hebben als hele belangrijke zaken gekozen de middeninkomens in Nederland en het midden- en kleinbedrijf. Dat zullen belangrijke accenten voor ons zijn. Maar het lijkt me niet handig om hier de onderhandelingen te gaan doen, want dan weet iedereen dat ook. Dus ik denk dat we daar gewoon de komende tijd verdere stappen in moeten doen. Maar dat zullen twee hele belangrijke accenten voor ons zijn. Naast natuurlijk ook het herstel van het vertrouwen, oplossen van de toeslagen, oplossen van de problematiek in Groningen. En ja, de coronacrisis oplossen en zorgen dat er weer herstel komt. Dat zullen belangrijke punten voor ons zijn. Ja, ik hoop dat deze echt goed hersteld wordt. Zeker bijvoorbeeld dat hele toeslagenaffaire. Uw collega, die denk ik zijn naam het meest is benoemd de laatste tijden, meneer Pieter Omtzigt, die heeft een mooie gezegde. Het politiek lijkt alsof altijd als ze zeggen dan, wij gaan dit regelen, wij hebben opdracht gegeven aan die en die en die. En dat is de oplossing van alles. Terwijl dat niet de oplossing is. Men is nog steeds met een hoop mentaal gebeuren omtrent het hele toeslagaffaire. Maar ik denk dat het belangrijkste is dat er een oplossing voor die ouders inderdaad komt. Dat is best een taai proces, blijkt in de praktijk. Maar ik denk dat we daarnaast ook verder moeten kijken. En ook moeten kijken wat voor rol speel je nu als overheid. In dit geval zijn mensen toch wel vermorzeld tussen de bureaucratische molens en de regelgeving. En ik denk dat het voor ons ook wel de uitdaging is om de menselijke maat bij de overheid terug te brengen. Gewoon weer een bereikbare overheid waar je gewoon weer contact mee kan hebben. Dus een sterke overheid. Dat is niet wat mij betreft per se een hele grote overheid. Maar wel een overheid die de dingen die ze moet doen ook op een goede manier doet. En daar de menselijke maat ook weer in terugbrengen. En dat is denk ik ook voor een komend kabinet wel een hele belangrijke opgave om die beweging te maken. We zitten natuurlijk met hele logge uitvoeringsorganisaties, grote uitvoeringsorganisaties in Nederland. En dat zal heel wat vragen om dat voor elkaar te krijgen de komende tijd. Dan wil ik sluiten met deze vraag. Het is denk ik een belangrijke vraag van een van de volgers, Isbert de Engelbrand, die vraagt: komt er wel een kabinet over Pieter Omtzigt gesproken?
Ik hoop zeker dat er een kabinet komt. We hebben natuurlijk verkiezingen gehad. De partijen moeten nog met elkaar in gesprek gaan. En de ervaring leert dat we in Nederland daar uiteindelijk wel uitkomen. Soms duurt dat kort. We hebben het in 2012 was dat een korte periode. In 2017 hebben we er heel lang over gedaan. Maar uiteindelijk gaat er een kabinet komen. En ik denk dat dat ook belangrijk is. En ik hoop ook zo snel mogelijk, omdat er best hele grote klussen te wachten liggen om op te pakken in Nederland. Ja, oké. Mevrouw Ankie de Vries, hartstikke bedankt. Dan wil ik je toch nog vragen, heeft u wel al contact met een of andere Kamerlid of statenleden op Curaçao? Heeft u dat al? Curaçao nog niet. Ik heb recent wel van Bonaire en Nina Den Heijer op bezoek gehad. Maar ik hoop wel dat dat snel ook gaat gebeuren. Ik ben al wel allemaal afspraken aan het inplannen. Ook met mensen die wat hebben met Curaçao. Die wat willen vertellen over de situatie daar. En ik denk dat het belangrijk is dat er gewoon goede contacten over en weer zijn. Dus ik hoop wel dat dat ook vorm gaat krijgen. Nou, hopelijk is dat zo snel. Bedankt voor uw komst bij ons. En wij gaan zeker in de toekomst nog een appel op u doen voor de meerdere programma's. Helemaal goed. Hartstikke leuk. Okay. Dankjewel. Okay. En tot ziens. Tot ziens. Oké, dag. Doei. Nou, dat was mevrouw Ankie de Vries van VVD, Tweede Kamerlid voor de VVD. Wij hadden de gelegenheid vandaag om kennis met haar te maken en ook andere thema's met haar te bespreken. Ik hoop dat het een goede programma was voor jullie. Voor vanavond hebben we nog één programma dat heeft te maken met Moederdag. En dan hebben we morgen weer... nee, sorry, ik zeg verkeerd. Tico Vos die heeft zometeen een programma voor onze jongeren. En daarna vanavond nog een programma van Giovanni en Jamine Rollins over Moederdag. So dan toch dank je voor dat doen te ons. No lubida. Je hebt onze website, je hebt onze Facebook page, je hebt die aan, je hebt die net, die zijn je toen in de hanya. Link voor je camino op Judanos, op Horacio Donation. Nos dai bastante de bosso donation que mendi nos keba bosan sigi Judanos. Dank je nos nangu ya ayuda. Klik die bij link die bij onze website entrevista.com kuya makrese. Anto inanam bota bota de contacto of bota hanya e option o por passa sem over panos. Abor de montante que tá 5, 10, 20, 25, 50 euro, 100 euro. Se você me aqui tá passando na miúda nang carga com a grande parte de gasto nang quando dentro luna me dingani passa 200, 300 euro para nang também tá bom bini. Assim para nós tendo-nos também bisa bruto tendo-nos na vida modo que nós te queda informar abo também com turnos diferentes programa nang. Pelo que tá bobos na nacht isso aqui tá e final outro semana já domingo just do sort nós tem outra edição de bobos na nacht. Senanto danki. Ciao ciao.